Jo, de ben maar druk aan het werk. Ja, dat is toch mooi? Hoe lang is dit lien dat jou dit dien hè? Nou, wel 30 jaar, nee. Ja, wel 76, 80, 90. Ik ben als 90, ja. 30 jaar denk ik wel lien. Ja. Jo joegen vroeger ik handwerkles, hè? Handwerken en handenarbeid. Dan heeft de jongens alleen nog handenarbeid, hij alleen nog maar jongens. En met handwerken hier de famkes, hè? Ja, dat die toen nog apart, hè? Ja, die jongens en famkes weer apart. Hoe is het nou weer om in de klasse te wezen? Ja, leuk, gezellig. Ja, ik heb ik altijd heel graag dingen. Ik bedoel, ja, onder de ben wezen, dan blijf ik jong bij. Ja. Hè? Hoe ken je hem, mevrouw Idema? Nou, op school moesten we een maatschappelijke stage doen. En ja, toen kwam mevrouw Dijnen met het voorstel dat we voor gingen lezen bij mevrouw Idema. En dat vonden we wel een heel leuk idee. Vorig jaar was ik 5 keer bij haar wezen te lezen. Ja. En wat leest hij dan voor? We lezen nu een boek, Eigen Rechten, van... ja, de schrijver weet ik niet meer, maar dat boek lezen we. En is dat leuk om haar vat te lezen? Ja, heel leuk. Ja, hoe is dat? Nou, ze is ook heel aardig. Het is gewoon een krek of zo'n beppe van u is. Ja, en ze knutselt ik heel graag en dat doe ik zelf ook heel graag. Dus ja. En toen dacht je hem van, hey, die mag me eens maar eens even lezen, Jan. Ja. Deze ben lezen jou voor, hè? Ja, komen er elke week 2. Het is een boek, hetzelfde boek iedere keer, maar dan door ze het hoekje omvouwen, dan gaat de volgende groep een keer weken weer verder. Ja. Hè? Dan lezen ze voor, omdat ik zelf net een boek lezen kan. Want jouw eigen weer minder. Ik zie maar 15%. Meer zie ik niet. Dus al deze ben komen bij jou thuis? Dan komen de ene week die, de andere week weer 2 oren. Dan is het 2 famkes, dan is het 2 jongens. En altijd leuk? Is altijd lekker leuk. En is dit nou een hele orenles dan de echte les? Ja, want normaal moeten we alleen maar tekenen en nou maar even dus ik knutsel je. Oh, dus is eigenlijk volle leuke. Ja. Nou, mevrouw Idema, wat vind je ervan? Ik vond het leuk, hè? Iedereen vindt het geweldig. Wil ik mevrouw Idema bedanken voor alle tijd en aandacht die ze niet alleen vandaag, maar elke week aan onze school besteedt. Ja. Ja, achter mij zie je de olieslachtoffers van een Noordzeekanaal. En nu ben we zover dat we ze wasje hebben. Ja, maar het is geweldig mooi werk. Ja, maar een week als 14 dagen, dan zijn ze weer vrij. Nou, dan gaan ze heel geloofd en dan brengt ze dan naar het Lauwersmaar. En dan, nou, er is een groepje van die vogels die vlucht op. Die komen in de route en die maken altijd een slag voor die del. Dus kijk, dus bedanken ze die al nog even. Van deze verzwaren. En mag je een ronde? Die meisje altijd even een ronde voor u. Ja jongen, nou. En dan zei ik, nou ja, dat over het voor. Zo zei je, no. Maar ja, dat komt er altijd op. Het is een soort stress voor de vogel. Die zwaan die hebben net uitzetten, nou, die lijden echt voor pampers. Ik zei al, dat is stress en die verfjouwer vooral je keer. Dat valt al in net aan. Maar het wie een uur later en hij kuieren al bij mooi terug het hak. Nou, we hebben een nacht droeg litten en door de dijs hebben we hem naar de sleet gebracht en daar had hij zwommen. En nu zitten de duur weer tussen en hij mij wordt vrij. Onze televisiester die staat hier voor haar onnood toevallig. Ja, die met die mooie oranje snavel. Deze. Ja, deze. Die is het.
Tje, dat je alleen even een ere rondje. Ja, nou geweldig, hè? Goh. Prachtig. Wat is die zeker daarvan? Van uw wasbeurt? Ja, dat is uw wasbeurt. Ja. Oh. Dat ze dan zo het wetter voor op kunnen. Ja, dat is echt een fantastisch gezicht. Maar echt nooit jongen, ik. Het was vier is dan. Huh? En dan wie je een ereronde, hè? De wie die kregen we een ronde van. Ja, op wie kan dan even voor u stellen. Ja. We hadden laatst niks jongen, dan die word ik dan voor pampers leiden dat er dan over het vlucht, hè? Ja, en ligt zo zal je even een kroepje mee aan en dan zeg ik nog maar jongen. Maar dat kan niet, dat mij niet. Nou ja, dan gaan we weer op avontuur, want er is altijd wel wat, dan blijf je in bus vanzelfs. Ja, hij de volgende lichting. Nee. Om het lichting? Nee, gelukkig nog net je. Dan gaat het wel heel vlug. Die wil kennen, maar nee, dat gelukkig nog net. Dus we gaan even recht, hopen we. En dan joggen we het wel en dan geven we er weer aan. Dus Jim kan ik weer even bijkomen? Wij kunnen even bijkomen, ja. Ik ga me nou even met sapen bemoeien. Met sapen bemoeien? Ja, dan mijn man, hè. En die maakt een druk beetje aandachtig. Oké. Maar als je dat is, dat doen we tussen de 300 euro is vol het zwaan en volgens dan door het binnen. Nou, we hebben tijd voor te jaren. Dus dan kan je hem even een kroepje aan? Ja, maar dat is een stevig, hè? Nee, dat is nog wel wat voorzichtig gewoon. Hij had structuur in het leven, zei er dan. En ik en hij, dus dan ook wel eens wat wildjes. Oké. Nou, dit kan wel een knip worden. We vragen binnen dekken dan. Nee, joh, begin het doen. Ik ben er meer beneden altijd erop. Foei.